Nederlandse gesprekken op school. Zoeken naar lokaal 3B. Dutch conversations at school. Looking for classroom 3B. Hallo lieve Nederlandse leerling. Hello dear Dutch learner. Laten we samen een verhaal lezen. Let's read a story together. In dit verhaal oefen je vragen stellen. In this story, you'll practice asking questions in Dutch. Je leert ook je lokaal vinden. You'll also learn to find your classroom. De titel van het verhaal is, the title of the story is, Daan en Carlijn zoeken lokaal 3B. Daan en Carlen search for classroom 3B. Laten we beginnen. Let's begin. Daan en Carlen lopen. Daan and Carlen are walking. Ze dragen tassen. They are carrying bags. Hun jassen zijn blauw. Their jackets are blue. Het is 8 uur. It is 8 o'clock. De school is groot. The school is big. Daan kijkt onzeker. Daan looks unsure. Carlijn lacht zacht. Carlijn laughs softly. Waar is lokaal 3B? Where is room 3B? Ik weet het niet. I don't know. De gang is lang. The hallway is long. Er hangen rode pijlen. There are red arrows. Daan wijst naar links. Daan points left. Carlijn leest een bord. Carlen reads a sign. Het bord zegt lokaal 1A. The sign says room 1A. Dat is niet goed. That is not right. Ze lopen verder. They walk on. 2 trappen omhoog. 2 flights up. Dan zien ze een klok. Then they see a clock. De klok is rond. The clock is round. Carlijn telt de deuren. Carlen counts the doors. 1, 2, 3 deuren. 1, 2, 3 doors. Daan opent deur 2. Daan opens the second door. Binnen zitten stille kinderen. Inside sit quiet children. Dat is niet 3B. That is not 3B. Carlijn wijst naar boven. Carlen points upward. Boven hangt een kaart. A map hangs above. De kaart is geel. The map is yellow. Daan leest de kaart. Daan reads the map. Lokaal 3B is rechts. Room 3B is on the right. Carlijn glimlacht breed. Carlen smiles widely. Nu weten ze het. Now they know. Ze gaan rechtsaf. They turn right. 3 groene lokkers staan. 3 green lockers stand there. Een lokker piept. 1 locker squeaks. Daan schrikt een beetje. Daan is a little startled. Carlijn zegt rustig. Carlijn says calm. Rustig, zegt Carlijn. Calm, says Carlien. We zoeken gewoon verder. We just keep looking. Daan knikt snel. The nods quickly. Er staat een juf. A teacher is standing there. De juf draagt rood. The teacher wears red. Ze glimlacht vriendelijk. She smiles kindly. Zoeken jullie lokaal 3B? Are you looking for room 3B? Ja, zegt Daan. Yes, says Daan. Ja, zegt Carlijn. Yes, says Carlijn. De juf wijst. The teacher points. Nog 1 trap omhoog. 1 more stair up. Daar naar links, zegt zij. Then left, she says. Daan zegt dankjewel. Daan says thank you. Carlijn zegt ook dankjewel. Carlijn also says thank you. Ze lopen weer verder. They keep walking. De trap kraakt zacht. The stairs creak softly. Boven hangt een poster. A poster hangs upstairs. De poster is groen. The poster is green. Op de poster staat 3B. The poster says 3B. Daan lacht opgelucht. Daan laughs in relief. Carlijn doet een dansje. Carlen does a little dance. Eindelijk, zegt Daan. At last, says Daan. We zijn er bijna. We are almost there. Nog 2 deuren. 2 more doors. De eerste deur piept. The first door squeaks. Binnen staan 3 stoelen. Inside are 3 chairs. Maar dit is lokaal 4A. Wat is room 4A? Daan zucht kort. Daan sighs briefly. Carlijn lacht weer. Carlijn laughs again. We zoeken verder. We keep looking. De volgende deur is wit. The next door
is white. Er hangt een klok. A clock hangs there. De klok toont 8. The clock shows 8. Carlijn klopt op de deur. Carla knocks on the door. Een stem zegt binnen. A voice calls from inside. Kom maar binnen. Come in. Daan opent het langzaam. Daan opens it slowly. Carlijn kijkt nieuwsgierig. Carlin looks curious. 3 tafels staan klaar. 3 desks are ready. Een krijtbord is zwart. A chalkboard is black. Op het bord staat welkom. Welcome is written on the board. Dit is lokaal 3B. This is room 3B. Ja, roept Daan. Yes, says Daan. We hebben het gevonden. We found it. De juf knikt. The teacher nods. Jullie zijn op tijd. You are on time. Carlijn hangt haar jas. Carlin hangs up her jacket. Daan zet zijn tas. Daan puts down his bag. 2 stoelen zijn vrij. 2 chairs are free. Ze kiezen de tweede. They choose the second one. Daan zit links. Daan zit on the left. Carlijn zit rechts. Carlijn sits on the right. Hun schriften liggen klaar. Their notebooks are ready. Er liggen 3 pennen. There are 3 pens. De eerste les begint. The first lesson begins. Daan kijkt trots. Daan looks proud. Carlijn kijkt ook trots. Carlin also looks proud. We hebben het gedaan. We did it. Nee, zegt Daan grijnzend. No, says Daan grinning. We hebben het gevonden. We found it. De juf lacht mee. The teacher laughs along. Goed zoeken, zegt zij. Good searching, she says. Carlijn fluistert. Missie klaar. Carlin whispers. Mission accomplished. Daan grinnikt hard. Daan snickers loudly. De stoelen kraken even. The chairs creak a little. Buiten regent het licht. Outside it rains lightly. Binnen is het warm. Inside it is warm. Een raam staat open. A window is open. Carlijn hoort de regen. Carlin hears the rain. Daan hoort ook klanken. Daan also hears sounds. De juf schrijft namen. The teacher writes names. Daan staat op. Dan stands up. Carlin staat ook op. Carlin also stands up. Ze zeggen hun namen. They say their names. De juf schrijft 2 namen. The teacher writes 2 names. Carlijn krijgt een sticker. Carlin gets a sticker. Daan krijgt ook een sticker. Daan also gets a sticker. De stickers zijn geel. The stickers are yellow. Wat een slimme start. What a smart start. Na de les is het pauze. After class is break time. Daan pakt zijn brood. Daan takes his sandwich. Carlijn heeft 2 appels. Carlin has 2 apples. Ze zitten bij het raam. They sit by the window. De regen stopt. The rain stops. Buiten wordt het licht. Outside it gets bright. Daan zegt bedankt. Daan says thanks. Carlijn zegt graag gedaan. Carlin says you're welcome. De middag begint rustig. The afternoon begins quietly. Nog 1 klaslokaal verder. One more classroom ahead. Ze leren het nummer. They learn the number. Het nummer is 3B. The number is 3B. Daan wijst het bord. Daan points at the sign. Carlijn zegt, ik weet. Carlijn says, I know. Daar is ons lokaal. There is our room. Daan knikt snel. Dan nods quickly. Ze lopen naar binnen. They walk inside. De vloer is wit. The floor is white. 3 posters hangen hoog. 3 posters hang high. 1 poster toont tulpen. 1 poster shows tulips. Een andere toont fietsen. Another shows bikes. Carlijn vindt haar stoel. Carlijn finds her chair. Daan vindt zijn stoel. Daan finds his chair. De juf schrijft op. The teacher writes on. Welkom in klas 3. Welcome to class 3. Daan fluistert. Gevonden. Daan whispers. Found it. Carlijn fluistert. Eindelijk. Carlin whispers. Finally. Ze lachen zacht.
They laugh softly. De bel klinkt kort. The bell rings briefly. Alle kinderen gaan zitten. All the children sit down. Daan pakt een pen. Dan takes a pen. Carlijn pakt een schrift. Carlen takes a notebook. De les gaat beginnen. The lesson is starting. Daan voelt zich blij. Daan feels happy. Carlijn voelt zich slim. Carlen feels clever. Samen vinden zij alles. Together, they find everything. Ook het lokaal. Even the room. De juf knipogt. The teacher winks. Goed gedaan, zegt zij. Well done, she says. Daan en Carlijn stralen. Daan en Carlen beam. De ochtend was lastig. The morning was tricky. Nu is alles duidelijk. Now everything is clear. Lokaal 3B is thuis. Room 3B is home. Woorden om te onthouden. Words to remember. Lokaal, the classroom. A gang, hallway. Trap, stairs. Deur, door. Een bord, sign. Kaart, map. Youth, female teacher. Tas, the bag. Jas, jacket. Raam, window. Klok, clock. Stoel, chair. Tafel, desk. Pen, pen. Schrift. Notebook. Pijl, arrow. Links, left. Rechts, right. Heb je je geabonneerd op het kanaal? Have you subscribed to the channel? Tot de volgende video. Bedankt voor het kijken. See you in the next video. Thank you for watching.